Ik heb trouwens een telefoon gekregen van de campagne met Joeri. De bussen niet vol zijn dus altijd tickets voor de wedstrijd tegen KV Kortrijk. En voor die tickets kan je dan aanschuiven in de nieuwe kantine in Mechelen. Doe maar nog. Kun je hem volgen? Dat zoek ik het naar niet praten, dat zoek ik het, hè. Liegen! Maar de zuster tegen me, dat kan wel, hè. Zoek ik het, hè. Zit! Liggen! Hier! Plaats! Liggen! Hier! Plaats! Mulke! Hier! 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 Mooi door, hè? Achteruit. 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 Kiek vandaan. Blijven. Diep gaan. Hoe zal het zitten in het school en het werk? Maar dat was er niet op.
drinken of zo? Hij moet hem pakken. Dan komt je filmt je een auto zo, je filmt dat ventje, hè? Dat ventje filmt je, hè? Wachten manneke! Wachten manneke! Wachten manneke! Wachten manneke! Wacht!